Welkom in de Remonstrantse Arminiuskerk. We gaan luisteren naar een heel bekend lied. Lof zij de Heer, de Almachtige Koning der Ere. Nikki Bouwers gaat het zingen met de begeleiding van Jos van der Kooi. En ze zingt de oorspronkelijk Duitse versie. Lobe den Herren, den mächtige König der Ere. Het leuke van zo'n lied is dat het niet alleen in Nederland bekend is, in die vertaling. Het is in Duitsland bekend, daar wordt het graag gezongen. Het staat in de Franse liedbundels waar het gezongen wordt. En ook de Engelsen zingen het graag. Dat is misschien wel de ecumene van het kerklied. Prachtige liederen die je in alle talen, in al die landen kunt zingen. Een loflied is het. En misschien een beetje een ondeugende vraag. Waarom zou je nou eigenlijk lofliederen zingen? Is dat omdat we denken dat God dat nodig heeft? De eeuwige troont op de lofzangen van Israël, zegt een psalmtekst. En toch, het is een mooi beeld. En waarom ook niet? En waarom zouden we ook niet zingen? Maar toch, wat is dat voor God die het nodig heeft dat wij zijn lof zingen? Eigenlijk geloof ik daar niet zo in. God heeft het niet nodig, maar we hebben het zelf nodig. Misschien zijn lofliederen wel een heel mooie manier om onze dankbaarheid te zingen. Dankbaar voor hoe we in de wereld staan. Hoe mooi de wereld is. Hoe wij de wereld beleven. Hoe wij in geloof een adres nodig hebben voor onze dankbaarheid. En daar is dit een prachtig lied voor. Het is in het Nederlands vertaald door Jan Wit en Jan-Willem Schulte-Nordholt. En ze hebben heel trouw de Duitse tekst gevolgd. U zult het zo direct kunnen horen, want u kent het lied vast wel. En bij zo'n vertaling is het soms leuk om te zien wat voor vertaalvondst de vertalers hebben gehad. Ik lees een klein stukje voor uit het vijfde vers. Lobe den Herren, was in mir ist, lobe den Namen. Alles, was Odem hat, lobe mit Abrahams samen. U weet vast wel dat samen, dat hier zaad is. Abrahams zaad. Bijbels taalgebruik voor Abrahams kinderen. En hoe hebben ze dat nou vertaald? Op een leuke manier. Lof zij de Heer met de heerlijkste naam van zijn namen. Christenen looft hem met Abrahams kinderen samen. De samen uit het Duits, het zaad, is hier het samen van het tezamen geworden. Een mooie vondst bij het mooie lied waar we nu naar gaan luisteren. Der aus dem